Kun je maar zitten? Alsjeblieft. Ga maar daar zitten. Ja, maar dan neem je me alsnog op. Nee, ik film je ook niet. Nee, dat is het. Ik ben niet, je neemt me op. Je gaat er niet mee in mijn eigen huis zeggen of ik mijn nieuwe camera wel of niet mag gebruiken. Het is alleen nog maar een testopname. Ik kan nog niet eens op YouTube. Oké, maar ze zitten in ieder geval niet erop dan? Nee, ga maar zitten. Ik zet hem niet erop. Die hand zit erop. Die hand staat erop. Maar dan kan ik vanavond wel een toon laten zien. Dat mag wel. We gewoon een jointje draaien. Mag ik wel een toon laten zien. We hebben de film van Willem Max en... Je wil graag zien wat opnames maken. Ja. Weet je, die rint ook alweer. Maar nu neem ik wel eens nog op, hè. Ja, Adrienne. Ik wil mijn camera aan het testen. Ja, dat snap ik, maar ik wil niet gefilmd worden. Want ik geloof er niks van. Waar geloof je niks van? Dat je het niet erop zet. Nee. Je bent een verkoper, ben jij. Wat? Jij bent een verkoper, dus zet die camera een beetje zo. Je bent hierbij. Nee, nou, dan ga jij maar daar zitten, dan ga ik daar zitten. Maar Adrienne zou laten weten dat je filmt, hè? Ja, tuurlijk. Ze hoeft het niet op, het mag. Maar ik zelf ga er wel bijvoorbeeld niet meer met de camera aan testen, want het is iets vreemds. Ja. Ik had alle images gewist. Ja. En hij zegt no images. Ja. En als ik hem indruk op de computer moet kijken in de verkenning, dan zegt hij dat is nog zo'n stukje vrij. Okay. En er staan al die 29 filmpjes die ik had gemaakt, die staan er nog op. Dus hoe krijg ik die in godsnaam eraf? Daar, ik zeg, ik ben je volk, ik heb niks meer filmen. Nee, ik weet niet. Okay. Ik mag filmen, ik heb net 10 minuten geleden, heb ik Wereldhaven gebeld. Ja. Ik mag filmen. Dus donderdag kan naar het gemeentehuis, mag jij mij filmen. Om jezelf niet op te staan. Gaan we een rijbewijs halen donderdag. Hoe was het gesprek bij de Gelderlander? Ik zal jou even wat laten zien. Bij de TV Gelderland? Ja. Heel positief. Ja? Ja. Wat zeiden ze dan? Ik krijg over 2 weken te horen wat ze gaan doen. De detective van NBO 2, NBO Start Plus en hier op NBO 1. Ja. Mario, Benji, Nederland. Ja? Vroeger kreeg ik aan vrouwen voetbal. Maar via de NBO. Hier, kom dan. Ja. Doe je telefoon nog weg, ik ben nog hier. Nee, Jesus. Oké, okay. Dus leg maar in mijn post af, hè. Dan kom dan. Ja, oké. Okay. Godverdomme. Ja, kijk even. Oké. Okay. E-mail van hoofdinformatief TV. Beste vrienden, was geen maar pas wel opschreven van uw vermoord. Dankjewel, fijn om te zijn. Een hele leuke foto hebben. Ik laat je binnen 2 weken bij je hersen weten. Goed. Hier dan. Ik neem u mee op een muzikale. Nou, ik ben het ook best. Ze hebben niet boek. Ja, ik vind het heel erg niet. Ja, wat hadden we afgesproken? Wanneer zou ik een boek kopen? Wat? Zo, ik heb extra ruimte druk. Wat hebben we afgesproken? Ik heb extra ruimte druk. Ja, ik snap dat je extra ruimte hebt. Jij weet wel dat we afgesproken hebben. Nee, wat dan? Wat dan? Denk zo naar. Eerst deel 2 is geweest en dan kom je zelf vrij. Die is niet gestabiliseerd. Nou, zeg me maar, want ik weet het niet meer. Als jij geen camera zou halen naar de ziekenhuizen, zal ik een boek over. Dicht vanwege. Ze komen een boek nu niet. Nee, je camera gehaald hebt. Nou, dan krijg ik donderdag van Vienne en dan is het goed. 90,2% van de kinderen. Hoe heb je die camera gehaald dan? Gewoon een bankpas. Ja, dan kom je niet mee te lenen dan? Nee, ik heb een 1700 euro gebruikt. Maar zo is dat een beetje je voorkant. Het RIVM denkt dat de discussie over het nut. Wat blijft aan het RIVM nou? Ik ga toch niet werken hoor. Kom maar zeker met de weer sowieso. Nee, ik ben net trouwens wel een sportschool geweest. Ah, heel goed. Leuk. Ja, dat is flink gespeeld. Ja. Netjes jongen. Ziektebescherming.
Mooi. Ik heb een weekend bier gedronken hoor, dat doe ik nooit meer. Ah, oh, en vorige week had je ook bier gedronken. Corona's? Ja. Hoe heb je er nu gedronken? Ook corona's. Hoeveel gaan we? Zes. Zes. En welke dag? Welke dag? Hoeveel is die Limburg? Zaterdag en zondag. Zaterdag 3 en zondag 3. Ah, oké. Je hebt wel verdeeld. Ik heb wel verdeeld, ja. Ik ga die zes flessen hier nog brengen. En nergens last van de raak? Nee. Weet je wat we doen? Donderdagavond komt Ton zelf mee op aan. Dan gaan we de tonkamer naar zijn vader kiezen. De mentor is een deur. Mm-hmm. En stok is stokdof. Want die praat heel hard. Die gaan we ook filmen. Die zetten we ook op het internet. Maar vindt hij dat goed? Ja. Dat vindt hij goed. Ja. Dan zien ze recht, hè? Als hij als haai dat goed vindt, dan moet je dat doen. Ja, als je niet op wil, kom je er niet. Nee, in principe. Dat is gewoon meer mijn eigen ding. Maar ik ga niet werken. Ik wil lekker. Ik doe het niet. Ik heb geen zin om mijn huis alleen te laten. Om je huis alleen te laten? Ja. Maar je gaat je huis ook alleen laten? Ik ben afgekeurd. Ik hoef niet te werken. Ik heb daar geen zin in. Ik heb vanmorgen de tuin weer gemaakt. Dat heb je nog niet eens gezien. Nee. Burgers die hier eens zijn, kunnen dus teruggedraaid door een verlenden. Maar voor mij is het... Daar zit de zak uit. Steden, zwemmen, en de hek netjes geknipt. Ja. In Parklehien. Deze eend zal straks een hele serie weer aan zich voorbij. Waarom hè? Al uren is daar. Ja, het is denk ik wel een uur of 36. Ja. Historisch dus. Het is nu hier. Parklehien. Ik blijf daar weer nog wel ze is. Leeuwen. Ah, wat dan tot 5 over als ze dan weer eens bellen. Ja, ja. Is dat jouw telefoon? Nee, dat is jouw telefoon. Oké. Ja, vind je dat goed? Tot 5 over wachten en anders bel ik uit. Ja. Ja? Oké. Dus dat is mijn telefoon. Ja. Hoe was het bij je moeder? Ja, goed. Ja? Ja. Op laatst kreeg ik altijd dat ik denk dat ik mijn huis niet op slot heb. Ja, dan ben ik in de reeks waar is aangekomen. Want wat doe je dan als je dat denkt? Ja, dan word ik in mijn zin erachter. Ja. Wat doe je? Ik ben eigenlijk een adem halen. Je helemaal gestrest. En wat doe je dan om te checken? Ja, niks. Niks? Wat is het langs? Ja, zeker. We zijn vorig jaar ook al geweest en toen waren we in de hand. Maar dan kom ik om van de zenuwen. Je kunt je sleutel niet vinden. Ja. Ik heb de sleutel gewoon in de zak, maar dan denk ik toch de deur niet tegen. Maar hoe kun je dan de sleutel van op zak hebben? He? Hoe kun je dan de sleutels op zak hebben? Ja, dat is het. Het is wel zo. Ik zit wel op slot, maar ik denk van niet. Ja. En dan krijg ik helemaal de zenuwen, Christel. Ja. Behalve als ik een jointje rook, dan heb ik daar geen last van. Nou, je moet gewoon denken als je gewoon één jointje op hebt, dat je dat ook gewoon geen last van hebt. Ik ga nu een jointje roken. Nee, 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 maar nee, want ADN komt ook zo. Hè? Ja, 3 uur zo is gekomen. Sta je in de telefoon? Is dat een stokje? Wil je weer bellen? Yeni bir tanı ihtiyacı var Türkiye'nin. Yeni bir söyle yeni bir bize ihtiyacı var. Sanırım bunun yansıması diye düşünüyorum. Gisteravond sprak iemand over een zoekje. Die akşam naar Istanbul. Sevgi kazanacak demişsin. Ne mutlu bana ki sevgi sanki sevgi. Dat is een beetje telefoon of niet op. 2 maanden geleden wonnen ze deze burgemeestersverkiezingen ook al, maar die werden toen om gelden verwaard. Nou, maar in ieder geval, ik maak een zo'n leuk film. Dus, donderdag ga jij mijn films als ik me net leeg kan halen. Oh, ja, is er. Ja, je moet even... Wat ik gefilmd? Ja, ik zei ook even... Alleen leg maar even, het is even een testopname. Ik kom maar zelfs even. We gaan het nog gebruiken. Ik heb een YouTube kassette. Ja, ik ga een programma maken. Ik ben woensdag in de TV ook geweest. Nee. Huh?
heb ik met hem afgesproken dat ik de camera zou verkopen en dat ik de documentaire zou gaan maken over de mensen die half 12. 24 juni 2009 van Arnhem zelf. Nee, John, ik wil niet gefilmd. Nee, jij niet. Camera weg. Jij niet. Zeker. Nee, jij niet. Ik ga niet zijn met die uitgaan. Wat een zin. Ja, ik zeg wel een blurrypopje kopen. Doe mij een blurrypopje. Nou, niet gefilmd worden. Dat is geen schaam waar ik uit. Nee, ik zit daar. Dat was maar ik niet, hè? Ik ben helemaal daar mee zitten. Ha? Nou, jongens, nu hebben we. Maar ik ga niks doen. Nee, daar had ik wel in gaten. Ja, want ik heb dat gezien en dan zit ik weer tussen de Mongolen. Het zuur stond te kort. Ik weet het eerste gesprek nog, dat hij zei: ach, dat maakt me allemaal niks uit. Ik vind alles leuk. En ik vind, hè, en toen voel ik nog een keer door. Hé, hey, hoor, stop, dat moet je niet doen. Oh, godverdomme. Jezus Christus, blieft er nog vanaf. Wat is dat? Dat moet je doen. Je moet niet eerst, eerst moet de video recorden en dan pas de televisie. Oh, oké. Okay. Sorry. Ja, dan moet je vanaf blieven. Dat is ook van jou. Ik heb iets zacht te zetten dan. Nee. Voor Johnson is nog niet op die uitnodiging in. Dankjewel. Anders wordt het zo afleiding. Het debat. Maar de eerste keer hadden we het over, dat zou je willen. En toen zei je allemaal, het maakt niks uit, het lijkt me wel leuk. En toen vertelde ik over die plek en toen zei jij... Nou, wie er niet op wil, hoeft er niet op. Zo. Nou. Maar toen vertelde jij, ik wil alles wel. En toen zei je een soort van vertegenwoordiger. En toen hebben we het erover gehad al. Van, ja. Weet je, toen zei ik ook over het verhuisbedrijf. En dan kun je misschien wel rijden, kun je misschien klusjes doen. En dan start het jaar. En toen zei jij, helemaal goed, toen vertelde ik ook. Er zitten ook mensen die wat mankeren. Maar dat maakt mij niks uit, dan kan ik wel meer afgaan, zei je toen. Jawel, dat maakt me wel. Toen dacht jij, hé, dat maakt me wel. Dan ga ik liever naar de sportschool. Dat is ook nog airco, dus dan zit je heerlijk koel. Met een beetje chocolademelk, heet. Dus weet je, als je niet naar onderzoek is, prima. Nee, ik ga dat niet doen. Bovendien laat ik mijn huis niet zo lang alleen. Nee. Ik zoek maar de hele dag van huis gaan, nee, dat wil ik. Nee, ook niet de hele dag. Want dan krijg ik de zenuwen, joh. Nee. Ik wil liefst thuis zijn altijd. Ja. Dus het heeft gemaakt dat je denkt, ik word er nerveus van om van huis weg te gaan. En ik wil eigenlijk helemaal niet alles. Zo leuk, enjoy. Ja, precies. Wacht even, hè. En mocht je hier ooit in denken, kan het altijd alsnog. Ja. Ik vul hem even in. Dit is één van de 230. Nee, de avontuur, hè. Drie weken geleden ook al gehad. Ja, nou ja, hij is soms blijkbaar in de mediawereld. Ja, is een beetje huisvolgens op die sweet baby, la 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 la. Dat is mijn project. Ik heb een deal gesloten met TV Gelderland. Hij heeft de e-mail gelezen. John? Ja. Dat is toch goed? Ja. Het is ook goed. Nou, de televisie kan wel wat. Wacht even. Ja, ik heb een heel goed gesprek gehad. Dat mensen in de zorg actie gaan voeren, dat zegt dat de hele hoog zit en moeten we met z'n allen serieus nemen. Zij zijn de kurk wat de zorg in Nederland betreft. Nooit meer doen, hè? Niks doen hier, want daar is ze maar kapot en dan kan ik studenten naar huis laten komen voor 100 euro. Oké, duidelijk. Maar John, alleen het voelt wel. Hè? Alleen het voelt wel. Wat vroeg je dan? Weet ik niet meer. Wat ze vroeg was of jij over hoe het gesprek was gegaan met Dave Gelderland. Nou, dat is goed gegaan. Daar, ik heb een dubbele espresso gedronken. Lekker. En we zaten in de hal van TV Gelderland. Guido Lavalaje en John T. Staring. Producent van Project Big John. Ja, ja. Wanneer komt hij uit? Nou, zo gauw als ik op YouTube kan, of ik ga vloggen. Dan maak ik gewoon iets heel nieuws. Dus schijnbaar hebben hun gezegd, eerst ga ik maar eens even vloggen en dan gaan we eens even kijken wat we daarvan vinden.
Nee, ze hebben mijn boek. Ja, want ze hebben in het boekje achtergelaten. Kijk maar even doorheen, er staan 20 foto's in. Moet ik begin af aan bladeren. Dat is zijn boek. Ja. Ja, ik heb zijn boek al een keer gezien. Ja, als het goed is gaat hij in je boek schrijven. Ik heb de foto's gezien. Ga je nu boek schrijven? Nee joh. Nee, geen nieuw boek? Nee. Proost. Ja, ik heb nou een videocamera. Ik kan nou gewoon dingen vertellen tegen de mensen thuis. Want ze gaan allemaal kijken naar Big John. Maar reken erop. Ik had afspraken tegen Gelderland. Toen belde ik de hoofdkantoor van Amsterdam. Alweer in Zaandam. Ja, even een lekker ook. Heb ik gesproken met mevrouw Asperslag. Ik heb het verhaal uitgelegd en ze hadden geen probleem meer met een in de winkel film. Maar hij is geloof ik ook alweer veranderd. Volgens mij mag het nou niet. Maar ik mag het in ieder geval. Ik mag het in ieder geval op wereld in de Kronisburg winkelcentrum. Maar ik heb beloofd dat ik geen andere mensen zou filmen normaal. Alleen mijzelf en de mensen die ik ben. Ja, want het gaat ook over jou. Ja, het gaat over mij. Ik ben een van de inwoners van Arnhem die achter de sociale vangnet van Arnhem leeft. En ik moet rondkomen met een uitkering, met een WAO-uitkering, en dat is maar 900 euro. Ja, zo. En dan gaat je leven dus over hoe doe je dat dan? En hoe dan krijg je nog huurtoeslag, dan krijg je nog zorgtoeslag. Huurtoeslag is 279 euro en dus huurtoeslag. En de zorgtoeslag is 99 euro. Mm-hmm. En John, zou je daarvoor, omdat je krijgt natuurlijk ook een uitkering en zo, hè? Je krijgt wel wat dingen natuurlijk van de maatschappij. Ja, ja. Van de maatschappij terug willen. Ik zet hem uit. Nee, ik ben druk met mijn project. Dus 10:30, 12:00. Ik heb geen tijd om dat te gaan doen. Bovendien maakt dat kan niet filmen, dat weet ik nog wel. Dus ik ga het er ook niet naartoe. Want ik wil lijst. Ik ga een jointje roken. Hahaha, biertje drinken, jointje roken. Lekker! Maar ik gooi gewoon die kamer.